Nou, ik moet hem dus nog strijken, maar dat doe ik pas als ik daar ben, want dat heeft daarvoor toch geen zin. Met de rijstrijkijzer. En dit is weer het jasje. Kijk, kun je zien hoe leuk dat flikkert. Je moet denken aan mensen die dus meters ver van je af zitten, hè? Die dan toch een beetje dat geglim kunnen zien, want als harp zit je altijd achteraan. All participants in the YouTube Symphony Orchestra shall wear all black. Long sleeves preferred, jacket optional. Long skirt or slacks, no jewelry or additional accessories. Ik weet wel zeker dat dit een topconcert gaat worden. Gewoon omdat ik denk wel iedereen er gewoon keihard tegenaan gaat. Dat is echt een kleine kans die je gewoon meteen moet grijpen. Dus je moet er wel iets neerzetten. Dus, en met die stukken die we spelen, nou, dat is gewoon knallen en dat gaan we gewoon doen. Ik ben wel heel benieuwd of het haalbaar is in zo'n korte tijd. We kennen elkaar natuurlijk niet als orkest. Dus je moet echt even wennen aan de speelstijl van iemand anders. Bijvoorbeeld, ik heb al in DBC dan een stukje samen met een fluitist. En ja, hoe vrij zij gaat spelen, of hij, want er zijn er dan twee, dat weet je niet. Bijvoorbeeld, we spelen een vierde deel van een vierde symfonie van Tchaikovsky. We spelen ook iets, een deel van de symfonie van Brahms. Maar we spelen ook iets super moderns. Dat komt dus ook gewoon tussendoor. Waarbij je eigenlijk helemaal geen noten hebt, maar alleen maar lijntjes en stipjes. En daar moet je het mee doen. Dus dat is een soort van improvisatiestuk of zo. Dus dat komt er ook tussendoor. Het is heel divers. Ja, de muziek is wel heel lastig. Gewoon veel, ook best wel veel stukken eigenlijk. En bepaalde zoals Tchaikovsky en Wagner is allemaal vrij lastig. Dus dat wordt nog hard studeren deze week. Ja, maar ja, het is wel echt een uitdaging om dat te doen. Uiteindelijk heb ik drie verschillende versies. En die heb ik allemaal meegenomen. Dus als Michael Tilson-Thomas dan zegt van nee, je moet het een octaaf hoger doen. Dan zeg ik nee. De originele versie, definitief, van de auteur, Debussy, is zo. Dus dan, ik denk niet dat ik zo stellig durf te zijn, maar ik wil wel voorbereid zijn. Gewoon, vind ik gewoon leuk. Dit is de broek die ik aan ga trekken. Het is meestal wel handig als je cello speelt, dat is het fijnste namelijk. Als je met een jurk aan gaat zitten, ja, je zit toch met je benen wijd. Het is een beetje oncharmant eigenlijk. Ja, ik heb toevallig net een zwarte concertjurk gekocht. Dit is heel erg mooi, maar ik kan hem helaas niet gebruiken in New York. Want hij is te bloot. Hij heeft allerlei spaghetti bandjes, zoals je ziet. Ik zal hem even losmaken. Het is wel heel mooi voor soloconcerten bijvoorbeeld. Maar je ziet, het is vrij bloot, dus dat mag niet. Ja, daarom neem ik deze mee, maar ik neem dus nog een blouse mee. Want ja, als ze dit niet willen, dan moet je toch wel iets anders hebben. Dus dit wordt een misschien. Het is Amerika, het is New York. Nou, New York is dan toch zeg maar de belangrijkste stad in Amerika. Het was de nieuwe wereld van in de 19e eeuw. Daar moest je zijn. Amerika loopt altijd voor. En dat is die hele cultus eromheen. En het schijnt dus ook een mooie akoestiek te hebben. Nou, dat is dan meegenomen. Maar Carnegie Hall is wel een begrip. Daar hoor je altijd van, oeh, Carnegie Hall, dat is dé concertzaal, daar moet je heen en dat klinkt geweldig. En het is ook enorm groot, dat is ook wel heel erg leuk. Maar ik weet niet, het is een beetje de tempel van onze muziek, zeg maar. Dit wordt dus, als die niet mag, de blues waar ik in ga spelen. Vooral omdat ik die pofmouwen zo leuk vind eigenlijk. Dus nou, ik denk dat dit wel heel goed voor mijn cv is, dat sowieso. En het is gewoon ook een droom om in Carnegie Hall te spelen. Rosetta zei ook van je hebt een grotere droom nodig, want ja, je hebt alles al bereikt, weet je. Je hebt in Carnegie Hall gespeeld, nou, dan, wat moet je dan nog? Maar goed, het is nog genoeg te doen later. Maar het is wel echt een goede kans en echt een geweldige ervaring. Ja, ik ben klaar.